Geen probleem. De aanvraag heeft het geregeld. Ga gewoon straks even muziek op en bel tussendoor. 0900 Maar ik werk zelfs met de werknemers. Dat is mijn ze willen voor niks van alles. Ze gaan wel geld aan verdienen ook. Zeg ik klik voor de Rijkswaterstaat. Nee, want je moet goed aangekeken door de krant dat je dat opkomt. Daar is het nog gehoord, dat ben ik niet elke dag op R200. Bij een aanhouding hadden de mannen doppen van spuitbussen bij zich. Koningin Beatrix is gisteren bij de marine in Den Helder uitgebreid geïnformeerd over de operatie Atalanta, waaraan Nederland momenteel deelneemt. Het gebeurde aan boord van het transportschip Johan de Wit. Komende maand de taken van de Tromp in de Somalische wateren overnemen.